Marius, dat is vandaag September de 19e, half 9 Marius. Ik dacht ik would vandaag Marius een beetje hier een beeldram vormen zijn, dat het nog allebei blattig weer. Dat vangt dan de smaak te loten met al die bläder wat vangen ze geel te worden, dat zit hier best wirklich smaak. Gott hat so eine schmacke Welt gemerkt. Und wenn wir unsere Augen aufmerken, dann wollen sein, dann schauen wir das. Und so ist es auch mal ans Leben. Wenn es auch viel schwer ist, wie Betrag sind, aber wenn wir dann noch mal an die Gaude Sieg checken, was Gott für uns gemerkt hat und was er uns angeboten hat, das ist, was sehr erscheint. Want ik geloof dat er veel smaak zit. En im Himmel wordt nog veel smaker zijn. Nog veel schöner geworden. Dort waar ze einfach Gassen haben von Gold. Dort wordt er so wunderstrom zijn. Dat kan je ons niet moeilijk voorstellen. En van der wil ik van het gebed reden. En ja, dan wachten een beetje. Nu waar we ons hier wonen. Ik ben hier met ons Ranchero Pickup Truck. Hier im Wasch. Nu wil ik van jullie een beetje reden. Oké, hier zijn we weer. Morgens waren alle, hier nu zijn we aan het Strukland. Mijn feit video via thuis, waar ik woonde in de stad. En van daar zijn ik weer hier en ik maakte een paar jaar terug dat video door van de Mennonieten door in Bolivia. We slachten dat aan, besonders wat ik bekeerd heb en wat wel een ander leven afhangt. En zo jij dat ook in Belize. Ik hier deze week nog een schrijf voor mij dat in Belize zijn ook zo'n mensen worden ze zeer bedreigd worden van mensengesetze. En dat controle onder de leiders en de predikers, die worden zo om diensten gehouden. En zo zijn er nog andere steden. Ik weet dat er nog sogar in Mexico en nog in andere landen in Zuid-Amerika. Ik weet vielleicht niet alle namen kennen. En ergens wo mensen met mensengesetze leven en blind gehouden wordt en blind geleid. En ik reed veel week nog van, we zullen alle zeer beden. En ik probeer het motor te spreken dort ook. En dan, mij heeft een vriend geschreven en gezegd dat einige mensen die zijn het niet gewend, dat is wat vreemd dat einfach te God reden. Vele hebben eerst einmal een Dashgebet uitwendig geleerd en dat is ook al fijn. Maar zij heeft dan de radel weer plus af en dan, we hebben er niet meer aan gedacht om van wat we gereed hebben, wat hebben we gebed. Oder vielleicht uit de Bibel, oder den Catechismus. Dat is wat uitwendig geleerd en dat gebed zijn we nu. Mijn mama zei mal, als zij hadden moest den Catechismus durchgehen, dan die hadden einfach nicht mal deutlich gemerkt, was sie uitwendig leerden oder was sie da lasen. En we kunnen er dan een gebed zijn, want en niet meer weet wat er zegt. En nu wil ik reden van, zoals mijn vriend al zei, einer soll dat een beetje deutlich merken, waar einer kan beden. En weet je, im Oude Testament, zu der tijd, in de kerk hadden die hingen een stoel gehad, daar hadden die een woonveer, en die woont dat weer zo'n grote, dikke gardine. Du kon bloos de prediker hingen. Bloos de prediker kon door hingen, gewoon de priester, hoogpriester, te met God reden, en voor God komen. En dan is Jezus als am Kreuz genäht, als hij daar starf, dan reikt deze grote gardine en een half. En weet je wat dat betekent? Dat meint zoveel is, nu is het opgemerkt, nu kan we naar God gaan, vrij, met aanreden, naar Jezus of naar God, dat is alle op. We kunnen daar heen gaan en zoals geheel zijn kan. Ik ben hier in Bosch. Dat houdt zich gelijk waar we zijn, als op een tractor, op een stap, of thuis in een koma. Wherever je zijn, God is alle wegen. Je kan immer beden. En weet je, Jezus, dat is je vriend van je wel. En als ik nu te jullie reden, zo kan je te God reden. Die komen eraan en vertalen, dus denk maar, stel je ons voor als God, of Jezus, dat is zijn vriend, als den beste vriend wat je hier bij je hebt. Den kan je truien. Den kan je vertalen wat je wil. En ganz vrij kan je het erin vertalen. Zo kan je te God. Wat je gebruikt wat grote stromen weer gaan, of uitgeleerd zijn, om je schert gebed zijn. Zeg bloos wat je veel. En eens je mocht vielleicht zijn, wel God weet je alles. Wat zal je nog alles zijn? Of nog wat vragen? Wat je daar wil gaan, wie zullen
Am doen een vrouw, wie zal am reden? Hij wil met ons gemeenschap hebben. En een gebed, wat dat meint, is dat als wat we brauchen zum gemeenschap met God hebben. Am weiten laten waar we ons feilen. En hij is door red voor ons. Hij staat daar en zegt, kom naar mij. We zijn, ik weet als je dat veel is, dat wat vreemd in gebed zijn, dat braucht ik heb Lüdes, oder je kan eerst voor Port gaan, aber je kan te God kraaks reden, is echt wel. Wir mal sagen, je zijn sehr bedreigt, oder je het sehr schlecht, das wäre krank in der Familie, vielleicht wäre ich sterben. Guten Gott und sagt ihm dort, kraak wir je feil. Die wordt harten, die erst door. En wenn je dat vom Horten beten dan, die wordt je halten, die wordt je Kraft geben, so. Je kan alle beten, nicht bloß die Prediger sind noch in die Kirche, oder wo immer dort ist, je kan ergens voor beten. En Gott wordt je erheren. Wat dat vom Horten komt, Gott wordt het erheren. En ik wil bloß sehr dankbaar zijn dat je deze video's horen en ik hoop dat wat ergens wem te zien zijn. En wanneer het is, dan geeft God de eer. Weet je, en prijs God dafür. Ik wil geen krediet dafür hebben. Mijn mensen al veel geloofd. En ik wil de credit God geven. Ik wil God de eer geven. Wie Martin Luther King zei mal, wanneer we een onderscheid in een mens zijn leven gemerkt, dan is ons leven al niet verdammt geweest. En wanneer we reden van den himmlischen Vater, ik wil je mal wat vertellen, toen we mal deze vrouw geweest, die had een baby gehad, een jongetje, toen we geen Vater geweest, die we entweder gestorven, of vielleicht war je voor en uitgekleefd, kan je nog meer terug. Dit kleine jong, die was op. En heeft geen Vater, en de school wordt hem generkt, en dom gezegd, en hij valt zich al immer hingeladen. En een dag, hij schämt zich al dat hij niet een Vater heeft. En een dag, dan is in de kerk zat al ganz hing, dat wanneer de kerk is uit is, dan bloos twee hingen daaruit, dat al een kleine mens wat zijn. Maar nu hebben ze een frischen prediger gehad. Das prediger wieder te juist geweest, die hadden gepredigt, en hadden een zeer fijne boodschap gehad. En dit jong, die interessiert dat zo, zei hij. En dan is de kerk al uit, en die zingen nog een lied, en hij wordt het gleich aan. Hij is zo vertiefd aan wat de prediger gezegd had, en dan gaat de prediger door en hingen daar, die wil de mensen alle begrijpen, als ze in het huis voeren. En dit jong, die, als het dan niet er wordt, dan checkt hij gewoon bloos eraf, en die wil bloos zijn daar eruit en dan zegt de prediger, wow, die kleine jong, ik wil een beetje met die reden, ik wil die begrijpen. En dan komt hij daarheen en checkt hij bloos eraf, en dan zegt hij, wat is die naam, zegt hij hem dat. En zegt hij, wo is die Vater? Is die hier ook? En dan checkt de jongens eraf en voorstelt hem er weer aan oornemen dat hij heeft geen Vater. En dan wordt God hem dat ook wel aan geeft. En dan zegt hij, oh, ik weet, du hast een Vater, ik kan den. En dan zegt de kleine jong, wat? Du kannst mijn Vater, wo is die? Zegt hij, dat is de himmlische Vater. Die is die sehr goed, die läuft die, en die die beschützt die, en die wordt doen zijn dat die dat wordt zo goed am leven hebben. En dan is hij zo opgetrokken. En daar aan het huis en zegt, mama, dat ik kan Vater, ik kan himmlische Vater, die is mij goed. En maar die is zo machtig, en dat geeft die zo'n goede Christ. Bloß van dat wat de prediger dort aan gezegd had. Weet je, wie kan 400 mensen eerst vermoed geven? Dat wordt 1 minuut geven. Dat bloß zijn, ik wil voor die beden. En wanneer we dan doen, dat wel werkt. Dat gaan we zo leicht doen voor andere mensen beden. Dat zeg je toch, wo 2 of 3 top komen en Jezus in naam, du is hij met ons. En als we de 2 of 3 in de Heer zijn, of bloß een alleen, God erheert ons. En waar we dat worden, waar we voor deze mensen beden, wordt er zo in de finsternis leven en diesteren. En wat dat volk zo bedreigen, ik weet waar ze de mensen maken zijn, die worden vielleicht glauben, dat is alles bloß vom Feind, oder dat, aber weet je wat, die woorden, dort wordt het wezen van wo du bist. Dort sagt het in de Bibel, die woorden, wat je doen, als Gott erschlaagt, du ist het te zijn van wat het is, van God oder van de Feind. En immerhan, zoals ik al zei, we kunnen beten wo we willen. Graag hier, ergens voor. Mocht God je zegenen en beet ons op hier. Dankzij en van Strukkel op Manitoba, mocht God je zegenen. Wo immer je zijn in de ganze wereld. Dankzij. Ja, ik wil bloß nog eenmaal jullie waar wezen. Waarom dat hier weer? Ik heb groot gereed van gebeden. En wat ik nog had vergeten te zeggen, wanneer we doen beden, we dat immer ook met danksagung. We hebben immer dankbaar zijn wanneer we beden doen. En daar wordt God ons erheerd. Maar ja, zeer dank zijn voor alles waar. En
Hier waren es dann nächste Mal. Dankeschön, Wara. Rancho Buena Vista. So sieht es nu im September. Zit hier sehr Schmack. Blätter fangen und Yield zu werden. Sehr strome Welt ist das hier. Wel, van der Holzjaun. Rijdt mir an der Winter. Soll von hier noch was Regen, muss eins das Wort, aber ja, das sieht hier bloß wirklich Schmack von der. Ich komme von der hängen von der Nordkant nähern. Darf ich nicht haken auf mir. Ich kann wieder nur schnell, hatte ich vielleicht nicht sollte, aber sie geben mir die Freiheit dazu. Und ja, nu sind wir hier was Rancho Buena Vista. Und die Fährweg nach Wara meistens soll Regen, aber es ist nicht so fern abgedreht, nicht gleich, aber reiten wir ab zum Holzjahren. Ahí estamos, a sus órdenes.